En de start is gevallen. Start valt en Dex Beukenswijk neemt de leiding op de tweede plaats aan de buitenkant. Reggio en daarachter aan de relingzijde Dave Dream. Vierde plaats is voor Donald Transair en de vijfde plaats begint rustig de nummer 5 Delivery. Zo gaan de paarden de eerste bocht in. Dex Beukenswijk heeft daar de leiding, maar die krijgt de druk aan de buitenzijde van de opkomende Reggio en die mag er voorbij. Reggio gaat de leiding overnemen. Dex Beukenswijk ligt dan tweede. Plaats 3 is voor Dave Dream. Vierde is Donald Transair en op de vijfde plaats Delivery. Reggio gaat maar gelijk door onder het motto, als we dan toch vooraan liggen zijn we ook zo snel mogelijk thuis. Reggio pakt 3 lengte voorsprong op Dex Beukenswijk. Die pakt weer 1,5 lengte voorsprong op Dave Dream. Daarachter ligt Donald Transair en 1,5 lengte daarachter Delivery. De opening 1:15:04. Paard op weg naar de linkerbocht en Reggio heeft een 3-4 lengte voorsprong op Dex Beukenswijk. Daarachter Dave Dream, dan Donald Transair en Delivery. En voorlopig verandert er weinig in deze volgorde. Tempo ligt hoog en het tempo blijft hoog dankzij Reggio. Reggio, een paard dat op een Italiaanse veiling is aangekocht door de eigenaar in combinatie. En daar hebben ze een lekkere draver aan. Reggio komt als eerste de rechte lijn voor de tribune weer in. Reggio gaat zometeen ook de tweede tussentijd neerzetten. Wordt gevolgd door Dex Beukenswijk, door Dave Dream, door Donald Transair en door Delivery. Daar komt die tweede tussentijd aan. 15-4 was de eerste, 18-6 de tweede. Eerste kilometer in 1:17:03. Bakker heeft de zaken volledig onder controle met nog een ronde te gaan. Leidt met Reggio voor Dex Beukenswijk, Dave Dream, Donald Transair en Delivery. Nog altijd die paarden in die volgorde gaan de rechterbocht in. 800 meter te gaan nog. En Reggio wordt niet aangevallen. Sterker nog, Reggio is nauwelijks bij te benen. Dex Beukenswijk probeert het. Die doet het nog het beste. Ligt tweede. Dave Dream derde. Daarachter Donald Transair. En plaats 5 is nog altijd voor Delivery. Zo zijn de paarden voor de laatste keer in de rechterlijn overzijde. De finale van het criterium der 3-jarige hengsten en ruins. En Reggio is op weg naar de laatste bocht. De rest volgt hem. En Reggio gaat weer een tussentijd neerzetten. 1:17:04. Reggio, daarachter is het Dex Beukenswijk. Dave Dream doet als eerste wat in deze koers. Die komt half van de reling af. En die gaat een poging wagen om Dex Beukenswijk te passeren. Of die ook Reggio gaat halen is nog de vraag. Reggio gaat nu versnellen. Dat doet hij precies halverwege de laatste bocht. Reggio, Dex Beukenswijk gaat met hem mee. En Dave Dream kan even niet mee. Daarachter ligt Donald Transair en daarachter Delivery. En zo liggen ze al de hele koers. Ze zijn in de laatste rechte lijn. Reggio ligt vooraan. Reggio en de strijd om de plaatsen brandt los. Tweede plaats voor Dex Beukenswijk. Dave Dream gaat van de benen. Donald Transair gaat naar de derde plaats. Delivery ligt nu vierde. En ze gaan naar de streep. En Reggio is veel en veel te sterk. Reggio wint hem makkelijk. Laatste 500 meter in 1:12:01. Tweede wordt Dex Beukenswijk. Derde Donald Transair. En vierde Delivery.